Vind jij Nederlands moeilijk of vind je Nederlands gemakkelijk? Ik vind Nederlands moeilijk. Ik vind een brief lezen moeilijk. Ik vind een berichtje lezen moeilijk. Ik vind een berichtje schrijven moeilijk. Ik vind mijn naam schrijven gemakkelijk. Ik vind de datum schrijven gemakkelijk. Ik vind mijn adres schrijven moeilijk. Ik vind met de dokter spreken moeilijk. Ik vind met de juf spreken moeilijk. Ik vind met de gemeente spreken moeilijk. Ik vind met de buurvrouw spreken gemakkelijk. Ik vind naar de radio luisteren moeilijk. Ik vind naar het nieuws luisteren moeilijk. Ik vind naar het nieuws kijken moeilijk. En jij? Wat vind jij? Wat vind je moeilijk? Wat vind je gemakkelijk? Wat vind je moeilijk aan het Nederlands? Wat vind je gemakkelijk aan het Nederlands?